Safe Sakito blijft protesteren tegen de bouw. Gisteren was de pers uitgenodigd en daarbij is onder meer door Percy Ignacio, hij is secretaris van de wijkorganisatie van Charo en tevens lid van de groep Safe Sakito, uitleg gegeven waarom ze nog steeds als organisatie protesteren tegen de voortgang van de bouw van de View Resort en Marine. Volgens Percy Ignacio is er sprake van een situatie waarbij een bouwvergunning is afgegeven voor 7 verdiepingen, maar hebben sommige gebouwen al 11 verdiepingen. De gebouwen blokkeren het uitzicht van bewoners die al jarenlang in het gebied wonen. En ook is de marina, een groot deel van de lagune aan de onderzijde van Sakito, opgevuld en dat is niet goed voor het milieu en zorgt voor allerlei overlast. Nou, pers was uitgenodigd, maar de eigenaren van de View Resort en Marina hebben de politie gestuurd om te zorgen dat de mensen daar weggaan, omdat het als een privéterrein wordt beschouwd. Nou, dat leidde tot een felle woordenwisseling tussen leden van Safe Sakito en de eigenaren van het project. En ja, er is natuurlijk niks anders voor de bewoners van de wijk Charo om te hopen dat er een spoedige oplossing komt.